Ik ben een jonkje van 4 en nadat Sinterklaas maar de stoomboot in het land aankwam weer, waar ik altijd grut fan van Zwarte Piet. Want bij hem moest ik wijzen van de piepernutten. Jongens zet ik mijn beide klompen bij de kachel, vol met wattels en heer van het hinder. En ik zong op mijn allermooist: Sinterklaas kapoentje, gooi wat in mijn schoentje, gooi wat in mijn laarsje, dank u Sinterklaasje. Ik wist dan zeker dat de orenmlaars beide klompen graatvol met piepernutten en cadeaus zitten. Na een hele nacht van zenuwen net sliepen kind, wie het de orenmlaars vaak zijn grote teleurstelling, beide klompen leeg. En wat wie ik dan lelijk? Als dat op 5 december Zwarte Piet op het ruut sloeg, ik als een waakhoen naar de voordeur draafde en hier op hier Zwarte Piet net zeg. Ik wil altijd om een handtekening vregen, maar het in me nooit slagen. 10 jaar later ben ik begonnen om zelf Zwarte Piet te spelen. 9 jaar lang kwam ik als de Frieske Pieter in Garrediek aan. En daarmee als Frieske Pieter van Huiskamer ons kwallen reizigen. Een drukke maar prachtige tijd en werkelijk een groot feest. Maar dit hier is Frieske Pieter vermist. Elke keer een opsporing verzocht wel belly, maar hij bleef voor altijd in Spanje. Ja, ik ben er maar gestopt. Net vanwege de discussie, maar om tijd vrij te maken voor oren ding. Doet ik vorig jaar met dat besef van het laatst in mijn leven op de stoomboot stond van de intocht van Garrediek, wil ik daarvan 100% genieten. Maar ik dacht, hoe lang zou zo'n intocht nog maaien? Misschien is het voor iedereen hier aanst op de boot wel de allerlaatste keer. Wij leven in een land met een heel soort verskaat. Dat is mogelijk. Wij hebben al de weken erbij stilstaan, omdat wij al 74 jaar lang in vrijheid leven maaien. Dat is net vanzelfsprekend, dus goudwurg. Mensen vanuit de hele wereld leven hier met eigen tradities, meningen, levenswijzen en oorleeuwen. Maar deze vrijheid zorgt er wel voor dat wij zelfs soms een stapje waarom moeten. In uw traditie van Sinterklaas en Zwarte Piet vieren is daar een voorbeeld van. Om een stap waarom te doen, het de NTR van de week bekendmaken. Zij organiseren de landelijke intocht. Er zullen alleen nog maar roetveegpieten te zien wijzen. Alle Zwarte Pieten binnen dus vermist. Maar ook de stoomboot, want Sinterklaas komt dit hier maar de trein aan. In steeds van de boot, zodat schip de volle CO2 uitstoten. En maakt de milieuzone van Apeldoorn net in. De blokkeervriezen, dat binnen misschien wel de laatste mensen in de skiertnis die nog vochten hebben voor Zwarte Piet. De slag om Dokkum is al verlen, want 15 van Harren stond al een week van de rechter, gong in hege beroep en ik nou eerst het OM beste taak straffen. In oktober zal er uitspraak dienen worden. Hoe dan ook, ik hoop je dat mijn benen later echt balen kennen dat beide klompen leeg binnen. Maar zat nou lijkt, ik hoop je het vanzelfs van net, zullen wij Zwarte Piet missen matten. Hij is correct als Frieske Pieter vermist en bloed in Spanje. Het enige schepsel wat vermist is en misschien waarom komen kan, dat is Willem zijn kat Bob. Ik hoop je dat heel lauw het nou ontziekjen is en dat er weer Bob en wetter komt. En oors Willem, maar Sinterklaas de poster opsturen en na in november de skerjonties opzetten, een Sinterklaasfestjes jongen en hopen dat Sinterklaas die kat Bob vond het.